Jy al klaar. Die lig is so sleg hier binne. Hey sis. Ja, dokter. Jy net die agter van. Hallo ons. Mamma hier in die donker kamertjie. Dit lyk. Kan je handelijk verdwijnt zo vertekenen? Dan wonder tussen wat de pels kan je Als ik die terug, want hier is niet zo anders. Ja, nou ja, het is lekker om mooi gezicht ook om te zien. Maar nou ja, ze heeft zeker over het zien dat het ook genoeg is. Ja, ik wil jullie allemaal verwelkom vanavond. Het is een groot aantal. Het is nu zo 2 dagen voor die teken op Jallerse dag. En ik denk een goede dag is dat. Maar ons moet hier wel welkom zijn. En voor Hanlikie sê, zo bij 25 dan kwalificeer ik. Beter geluk. Maar geniet jullie aan. Wees saam met ons blij dat ik al zo ver gevorderd heb. Zo'n mooi dokter. Zij verzamelen viertjes. Zij ook is. Daarover is ik altijd blij. Ik denk, na de tijd is ik ook mooi kerel. En ik wil zeggen, de meeste leven wat je moet leef. En dit jaar skipper wat jou beweer. En die leef jou altijd op de rechte pad. Zo vast mensen die jullie ook op die rechte pad blijven. Ja, ga niet de aand in. Niet die aand samen met Andy. En stel dat jullie nog de opdracht. Lang mag sy lewe, lang mag sy lewe, lang mag sy lewe in ons gloria, in ons gloria, in ons gloria. Kinders, nog een. Nageslagen die zin. Oh, dan. Ja. Kijk uit, view. Wat zou je zeggen? Ik denk dat ik lekker opkom.